Nou, we zijn hier al 4 of 5 keer geweest. Ja, dat is altijd ontzettend gezellig. Een heerlijke sfeer. En ja, daarom komen we hier altijd. Ja, en voor mij de saamhorigheid hier. Dat vind ik heel belangrijk. En dat vind je hier terug. Geen ruzie, gewoon lekker jezelf zijn. Feestje maken. Ja, ja, vind ik heel belangrijk. En ik dank de Friezen voor de gastvrijheid hier. Want wij komen uit Groningen. Hè? Heel gezellig. Ja, heel leuk. Wat vind je nou het allerleukst? Nou, gewoon dat eigenlijk dit allemaal gratis is. Dat vind ik heel leuk. Dat allemaal, ja, dat dit gewoon, nou ja, dat dit dan nu wordt georganiseerd vind ik heel leuk. Heel veel mensen, muziek. Ja, heel leuk. En gisteravond was het ook al heel gezellig. Dus ik vind het hier heel leuk. Ja. What brings you here in Dokkum? My car. Yeah. And why to Dokkum? Oh, it's a very, very nice place, Dokkum. Ja, we zijn correct door onze singelwest. Dat vonden we wel gezellig, maar die alle Dokkumers die zei een omstreek die hier al je deel rent, vonden we wel leuk. Bij zo'n die bijenwijs al hier. Ik hoop dat ze aan het werk zijn, anders kan je weggezet. Oh, zie je hier. Ja. Ik zie dat je steen moet en door je. Vooruit. Straat en voilà. Eigen persmachine. Wie wil Ik ga niet naar huis. Ik ga niet naar huis. Nog langer niet. Nog. Zo.